Goedemiddag. U gaat toch niet vluchten voor ons? Kom te helpen. Ziet u nog maar? Nee, volgens mij bent u klaar. Nee, ik ben er niet klaar. Het gaat allemaal gebeuren. Nee. Goedemiddag. Middag. Hoe is het ermee? Ja, zit toch maar ergens op. Maar alles goed verder? Ja, moet maar. U bent van het Oud IJzer. Ja, Kijk. heb je goed gezien? Nou ja, ik zag dat liggen. Ik Ja, zie nou, daar dat dan wel. 1 en 1 is 2, hè? Ja, dat is meestal hè. Ja. Maar ik dacht dat is de naam, maar dit is gewoon, dit is de Roggestraat. Oké. Oh, maar jullie horen niet bij elkaar. Nee joh, Oh, mag ik even komen zitten? hier gaan we zitten. Waar was die voor? Ja, we hebben het onkruid. Moet iets doen hè. Maar wie is die mevrouw dan? Goeie kennis. En die komt gewoon mee helpen in de tuin. Ja. Ik kom om de zoveel tijd op de keer, als je zin hebt. Wij reden hier net langs, had u wel gezien al, hè? Ja, ja, ja. En toen reden we achter Steve aan naar het hukske. En toen vertelden wij dat u hier zo fijn in het zonnetje zat. Toen zei hij van ja, maar dat is ook een mooie. Ja? Ja, dat zei hij. Ja, ik weet het niet. Ja, nou dus. Dit is wel een lekker plekje om te zitten. Zeker. Moet er ook. Maar ik woon hier maar net. Wat is maar net? 2 maanden. 2 maanden. Ja. Dat is wel grappig, want we spraken Steve net en die had pas sinds 4 maanden had hij een eigen huisje. Maar waar woonde u eerst dan? Pikkerdie. Is terug om de hoek. Oké. En moest u daar weg? Ja. Want? Gezondheid. Wat is er aan de hand? Ja, longen, reuma, alles. Er is niks meer goed. Dat is maar kleiner gewoon, hè? Gelijk vloeren. Oh, u had nog best een groot huis dan. Ja, En u bent maar alleen. ja. Is je weg? Is die muziek bij u? Zeker, dan zet hij toch die waken op. Moet af en toe aan. Hallo hè? buurman. Hé, maar bevalt het een beetje? Ja, dat moet maar, hè? Oh, Dat wel wennen. Ja. Ja, vroeger stond de oude huis hier. Ik heb vroeger hier ook gewoond. Toen waren de oude huizen nog. Dat is allemaal omgedouwd, dat is allemaal weer nieuw. En toen woonde u hier met wie nog meer? Met mijn vrouw en mijn kinderen. En waar zijn die gebleven? Ja, die zijn allemaal uitgewaaid, hè? Allemaal getrouwd. Hallo, buurvrouw. Allemaal buurvrouwen. De hele buurt was een beetje leuke buren wel. Dat kunnen ze mee doen, hè? Ze moeten het ook met u doen. Ja, want dat zelf weten ze niet willen, doet dat niet. Hé, maar hoe ver gaan we dan terug als we teruggaan naar de tijd dat hier uw oude huis nog stond? Hoe lang is dat geleden? Ja, heel lang. Ik heb 35 jaar daar gewoond, van hieruit daarheen. De jaren 80. Ja, in die buurt, ja. Ja. Nou ja, En uw vrouw, waar is die gebleven? die is gescheiden, wegwezen, Oh, opgestoten. dat was geen goede verstandhouding meer? Nee, dat moet eruit, hè, wegwezen. Oh, Blijf lekker alleen. wat was er gebeurd dan? U hoeft, Nee. u hoeft geen antwoord te geven, maar Nee, niks, maar ik zag gewoon niet meer zitten. zij of u? Ja, zij, ik niet. Ik ben heel makkelijk mens erin. Oké. Maar aan de andere kant zegt u wel van als je het niet meer ziet zitten, dan kun je beter gaan moven. Ja, Heeft u altijd in het Oud IJzer gezeten? ja. 40 jaar. 40 jaar. Ja, maar u bent al iets ouder dan 40. Ja,
Wat deed u daarvoor dan? Hetzelfde. Oké. Ik weet niet beter. Maar er zijn ook tijden geweest dat het oud ijzer... Dat er niks waard is. ja, Dan moet je maar gewoon doorgaan. maar dan moet je het wel met minder centen doen. Ja, dat is overal. Dan mag je niet klagen. Maar u rijdt nog rond ook met het autootje? Nee, ze brengen hier alles heen. Rondrijden heeft geen zin. Dus het autootje is eigenlijk ook oud ijzer. Ja, dat is ook ampietje. Rijdt hij nog wel? Dat zeker. Ja? Ja, nee. Omdat ik zie dat hij aangekoppeld is. Dus. Ja, dat moet wel. Dat hebben we allemaal te halen, moet hij aan blijven hangen. Hè? Er zit hier vlakbij zit er trouwens een oud ijzer. Dat weet ik wel. Daar brengt hij de spullen ook heen? Nee, Niet? nee. We gaan naar Haps. Oh, dat is niet naast de deur. Een stukje. Maar ik ga gewoon niet met een Haps. Oké. Daar kom ik ook zo aan. Dus dat is ook een stukje gezelligheid. Ja. Koffie drinken op kantoortje met die vrouwen. Ja, jongen. Je moet wel in beweging blijven. Zeker leuke vrouwen op kantoor daar. Ja, zeker. Ja, kijk. Nou, dan zijn we er toch. Ja. Hey, en hoe vult u de dagen? U zegt... Buiten, een beetje rond. Af en toe een keer leeg gooien. Terugkomen, dan komen ze wel weer vol. 2 keer in de week zit hij wel vol. Nou ben ik gewend dat als ik iets van oud ijzer over heb, ik leg dat aan de straat. Ja. En dan soms is het binnen een dag is het al weg. Ja. Doet u dat ook? Rijdt u ook rond op zoek Ja, naar... soms in Duitsland meestal, maar niet hier. Die mogen zijn makkelijker. Ja? Ja. Je kijkt niet zo nauw als hier. Oké. Hey, en de kinderen, waar wonen die? Appelen, Boksmeer en Veghel. Oké. En die komen hier ook wel eens? Natuurlijk. Ja? Dus dat is nog altijd goed. Ja, zeker. En dat is gezellig. Ja, waarom niet? Nou. 5 kleinjongeren. Dus, maakt mij er wel mee. Oh, dus opa bent u ook al. Ja. Heel oude opa al. Ja, maar dat is toch leuk? Natuurlijk. Dat denk ik dan, hè? Ja, Om opa te zijn. tuurlijk. Verwent u ze ook een beetje? Ja, zeker. Ja? Meer is eigenlijk te veel. Nou, eigenlijk te veel. Maar ja, Ja. de opa's en oma's mogen dat, hè? Ja, tuurlijk. De jongens goed gewennen. Dat zou wel ook een beetje vervelend worden gewoon. Ja. Kijk eens op zondag, ja, doen wij het nou. Ah, u zei net tegen mij van ik ben een heel makkelijk iemand. Ja. Hoe doet u dat met koken bijvoorbeeld? Alles zelf. Dat is allemaal geen kunst hoor, ook. Wat eet u vanavond? Dat weet ik nog niet. Oh, dat weet u nog niet? Nee joh, van naar de winkelman. Oké. Maar is het meestal wel Gewoon warm eten. piepertje jassen nog wel? Ja, zeker. Ja? Lekker stukje vlees? Ja, nee, het vlees hoort er wel bij. Oké, dus u bent geen vegetariër? Zeg, ik kan het niet zien dan. Vegetariër, ik moet niet aan denken man. Het worden er toch steeds meer, hè? Dat moeten ze zelf weten, dat begrijp ik toch niet. Oké. Ik heb liever zo'n bultje zo mee verkeerd. En wat kookt u dan het liefste? Ik eet alles wel makkelijker eten. Ook? Ja. Maar u zei net wel tegen mij van ik heb het onder andere aan de longen. Ja, ja, roken weet ik wel. Dat mag niet, maar ja, je mag zoveel niet. Ja, als maar laat ik een beetje dood zijn. Dus stoppen met roken is voor u geen optie meer. Nee, waarom? Ja, toch geen zin meer. Maar u zult af en toe ook wel eens bij de dokter komen. Jawel, die bellen wel, maar ik moet ook alleen. Maar zegt zo'n dokter dan niet van Ja, stoppen met roken, ja. Wat zegt u dan? Dat zie ik wel een keer.
Als ik dood ben. Ja, als ik dood ben, stop je er automatisch. Ik kom een keer een goede pluim uit de schoorsteen en dan ben ik uitgerookt. Zwaar. Ja. Ja, Ja, is dat zo? als de pluim uit de schoorsteen komt, dan ben ik bijna uitgerookt. Ja, dan ben ik uitgerookt. Maar goed, u heeft wel een mooi plekje. Als het lekker weer is, Ja, dan mooi zit u weer. hier gebeiteld. En als, Dat wel. en als het nou winter is, Ja, dat is. zit u ook buiten. Ja, waarom niet? Dan moet je binnen zoeken. Oké, dus we mogen altijd nog een keer langskomen. Oh, je komt altijd maar langs.